Vanavond Wolter Kroes met band. Ja, dat is niet... Eerste keer. Ja, fantastisch. Leuk. Ook heel leuk voor het bandje vind ik dat. Het is echt fantastisch om te doen. Ja, de tour is eind vorig jaar begonnen. En hoe gaat het daarmee? Ja, hij is afgerond inmiddels, de theatertour. En we hebben een bijna uitverkochte tour gehad. Ja, wat eigenlijk redelijk uniek is in Nederland voor een eerste theaterrondje. Dus ik ben heel trots. Het is zo leuk geweest en zo gaaf gegaan. En ja, nu gaan we festivals doen. Grote feesttent optredens met de band en ja, steeds meer bouwen hè, nu live met band. Het moet steeds meer met bandje worden. Het gekke was, tijdens de theatertour werd er heel veel gevraagd om de prooi en iedereen zong het mee. Alleen het is nooit een hit geweest in de hitlijsten, dus ja, ik zei nou we moeten dit gewoon een keer gaan doen. We moeten gewoon kijken of het lukt en toen heb ik samen met Edwin van Hoevelaak hem opnieuw opgenomen, strijkers erbij laten spelen en opnieuw ingezongen en ja, het is een hit weer geworden. En ja, het blijft gewoon een cruiseliedje hoor. Net als 10 jaar geleden. FIFA is natuurlijk voetbal gerelateerd geweest. Hè? Dat is een ander verhaal. Dat is sport verbroederd. En als Nederland het goed doet, dan is de kans dat zo'n FIFA een hele grote hit wordt natuurlijk een stukje groter als de hele nacht liggen dromen. Ja, dus, en de hele nacht was mijn eerste joekel. Dus dat is qua gevoel voor mij nog steeds mijn grootste hit. Maar goed, FIFA was nummer 1. En er zijn maar 2 nummer 1 hits op voetbalgebied geweest. Nederland en Nederland. Die heeft trouwens niet eens op 1 gestaan. En FIFA. Dus ja, dat is ook wel weer heel speciaal. Je hebt het al gezegd, FIFA Hollandia en het voetbal. Nou ja, dit jaar moet dan ook FIFA Hollandia maar in een nieuw jasje komen. Hè? Ja, FIFA Zuid-Afrika ligt klaar. Die komt volgende week uit. Dus fantastisch geworden. Misschien als Nederland de finale bereikt, dan wil Kroes er wel heen. Dat lijkt me wel echt te gek. Om te zingen of om gewoon te genieten in het publiek? En dan wil ik op de stip het Wilhelmus doen. En van het Wilhelmus rechtstreeks naar FIFA Zuid-Afrika. Dat lijkt me fantastisch.